goedemorgen. Dit zit je dan, mooi goede gedrag. Om 6:30 op te stritten in Pai, want ik zoer dus nou naar het klooster. Maar de bus is vol. Wil die persoon hoe het voet gaat. Dus hij laakt het en hij zei: ja, wat toch een keer voor in. Ja, maar waarom naar die hotel? Oké. Nou ja, geen hotel voor mij. En ik denk eigenlijk net dat ik maar mijn hele zooi. Het is best wel een soort zwieren tassen waarom rennen we naar mijn huisje. Dus ik denk dat ik hier maar een paar uren vertoef. Nou, je leeuwt het net. Ik heb vanmorgen dus de truck mist, want die zit vol. Jelve tol, dan kom ik de volgende. Toevallig kom ik een kwartier voor 11 en toevallig, ik denk nou dan ben ik er wat rijdt hier van de voren, dan ga ik er natuurlijk van een plakje. Ik kom erover, stiet er alweer een gele truck. Die zit bomvol meisjes, dus ik denk oh my god, dat is liek vregie. Ja, is dat kerst nog maar mooi. Ik zit voorin, in plaats van achterin bij de horen meisjes. Mijn tas zit bovenop me en we rieden ik al. Dus ik ben nog maar correct op tijd. Dus ze houden zich helemaal net aan de tijd. Ik dacht, ja, ze zullen wel voor de letter vertrekken. Maar ik zit er in ieder geval in en dat goed is. Niet in wat pat à moi. En arriveer ik aan toch nog goed bij het klooster. Ik denk trouwens dat we nog wel even onderwijs binnen. Want we zijn een kwartier onderwijs en we hebben een tanks en de chauffeur heeft even al inhalen. En ja, we vinden wel wat uit. Zo ben we er 12 uur. Nou, ik weet net precies wat we doen. Maar we rieden ongeveer in de 12 versnelling. Heel langzaam en rustig. Nou, ik heb fietsen nog sneller. En waarom? Geen idee. Iedereen heeft het gezien. Misschien had de auto het net vol. Geen idee. Maar ik vind het prima. Ik zie rustig omheen om je heen. Shit, ik kom er vast. Ik snap nog niet van de 12 uur duurt. Dit is het gele busje, de gele truck dus waar ik beginnen ben. De oren zitten dus misschien al hier inpropt. Ze hebben nou de helft zit nou in pauze. Ze zit nu net vol, maar alles zit vol met iets zakken. Wat we dus overal nergens bezorgen moeten. En ik heb dit de luxe om voorin te zitten. Voorin in die truck. I just arrived in the monastery. I have to wait now till I can sign in, and then let's see if they put me in a private kuti or in a dorm. I hope it's gonna be a kuti because I'm staying for a while. Goedemorgen. Ja, dan gaan we een stukje vlog in het Friesk. Het is behoorlijk bewolkt, want normaal is hier een prachtige berg. Maar we zitten hier midden in de wolken en het is dus redelijk fris. Het is dag 2 en mijn eerste complete dag. Ik heb net heel best geslipt. Al wist ik dat van tevoren dat het pittig was. We hebben geen bedden dus. En ik was wakker in de nacht en ik dacht, oh gelukkig, het is 4 uur, mooi, de eerste nacht heb ik erop zitten. Maar ja, dat heb ik droomd waarschijnlijk, want het was nog maar 20:30. Dus dacht ik, oh shit, dat komt de hele nacht nog. Dit is de dorm waar ik in zit. Boven en onder. En daar is we dus gewoon op rijtjes op groen. Ik heb vanmorgen de wekker om 4:10 zetten. Nou, ik ben blij dat ik eraan mocht. Mijn schouders doen vooral zeer en mijn heupen. En het knapte en knakte behoorlijk in mijn lichaam. Makkelijker. We beleven het. Ik zit trouwens het hier hè, op de mannenafdeling, daar zitten al je tenties. Grappig. Ik ben blij dat ik net in tenties zit, want het kan nachts redelijk fris worden. Nou, dat wie het een keer van nou. Ik ben trouwens in stilte, dus ik praat alleen nog even van het filmkanaal. En voor de rest communiceer ik met mijn oren.
Bewust doe ik dat de eerste dagen. Omdat ik denk dat als ik een keer mensen ken, dan is het heel gezellig om te kletsen. En nu heb ik nog met niemand praten. Ja, met Ian eventjes. Een man die het hier vorig jaar ik precies op hetzelfde moment weer. Dus dat was wel even leuk om te zien. Dat we beide weer op hetzelfde moment binnen. Meer even hooien en hoe je de stikkel werd. En voor de rest ging ik in stilte. Mijn mobiel trouwens broek ik net. Hij staat offline, dus ik broek hem alleen nog om deze filmpjes te maken. En dus het zie mezelf te praten. En voor de rest niks. Dus we gaan weer helemaal zen. Goedemorgen, het is weer 4 uur morgens. Ik ben hier net meer in stilte bewust. Het is trouwens de treien. Eerst vond ik het nog wel prima, maar juist dacht ik, ja, waar doe ik het nog? En ik ben blij dat ik dacht, hey, ik mooi met oud aan. Dus toen dacht ik, beter doe het oors. Ik voel mezelf net te bewijzen om stil te wezen. Ik ben helemaal van mezelf. Dus ik doe hem al en ik doe hem erop wat ik op voel. Door te rijden, mijn lichaam wordt verrekt te zeer, want de nacht weer pittig. Op het groen, op het beton. Maar dit is altijd gezellig, het is ook nog rustig. Er is maar Ian en de hoort waar, dat is het stijl wat je werkt is maar, of nou ja, vrijwilligerswerk wat je boel leidt. Ik denk, hoe ik het hier dan stiet het hier vol met mensen die hier even snijden binnen. Het is dag 4 en ik heb eindelijk mijn eigen koetie. Het krijgen van een eigen koetie ging net bepaald van harte. Dus dat zie ik me eens best wel even dwars, want nou ja, de mevrouw die het hier al leiden moet en die dus leert het van goed doen, probeer altijd goed te doen, die heb me eigenlijk 3 keer met de neus boor. Dat ze me beloofde en me nam het alweer trokrosten. Ik vier ze wat chemie. En juster me in, nou die zit al vol en dat is weer wat kwaad al. En wist het kruisje. En toen kwam er een famke voort en zij zei, oh, ik heb morgen voort, maar zo in min. Dus ik ben er helemaal hier van, ik zei, dit famke gaat morgen voort, maar ik dan Harris. Ja, dat mag. Dus nummer opschreven, ik mag hierin. Dus ik ging erheen om dit sleutel op de helling. Zei ze, nee, ik heb hem nou iemand anders doen. Ik denk wel verdorie. Dat meer is dan net. Maar klaar, ik heb hem hiervoor. En het mooie is, ik heb gewoon een tafel en een stoel. Ja, dat is al heel luxe. En binnen heb ik een bed. Daar had ik geen matras op. Hetzelfde, maar ik heb een bed. Dus ik ben van de groene al. Dan heb ik nog een tafel en een stoel. Wat een luxe. En ik heb mijn eigen badkamer. Ik kijk hier spiegel. En ik kijk hier warm wetter. En ik kan naast de raamkes net dicht hoor. Maar voor de rest ben ik heel blij. Petra voelt zich zeer gezegend. En nog steeds bij fjouwer. Ik hier het twee mooie ervaringen van mezelf. Ten eerste tijdens hier van de meditaties kreeg ik hele mooie ideeën. En wat je lang stil binnen en bepaalde manieren van meditatie doorgaan, dan komt er ruimte. En er is dus nou ruimte aan voor iets heel moois. En dat ik vorig jaar samen uit het niks in IS kwamen de ideeën om een retreat te organiseren en alles voelde precies op zijn plek. En ik dacht echt van, wow, wat is dit nou waar? Waar komt dit wel uit? Maar ik denk, ja, dat is ruimte. En ineens, alsof ik al je antwoorden download. En dat hier ik nou weer, samen uit het niks, eigenlijk naar je ideeën. En ja, ik ben benieuwd wat ik ermee doe. Ik moet er niks mee. Het is heel spannend al naar je ideeën. Het zijn weer hele projecten. Maar ik heb het opgeschreven en nu liet ik het los. En het mooie wat ik ervaren heb, is
het feit dat ik zelf mijn leven lang eigenlijk struggle met de kernwaarden van ik ben net goed genoeg. Dat komt in alles eigenlijk waarom. En nou hier ik even een bewijs eigenlijk zien aan mezelf. Ik ben goed genoeg. Want wat de monniken uitleggen hield en waar de vragen begon van de oren, dat is eigenlijk precies wat ik altijd al toch met mediteren. En wilde ik me dat realiseren, dacht ik, dat heb ik volgens mij vorig jaar. Ik zie mezelf zo toen ik hier weer, dat ik dacht, ik ben heel goed bezig om te leren. Ik wil naar je ding leren en leren van die monniken en hoe en wat ik kwam met. Maar eigenlijk is het precies wat hij uitloopt, is wat ik altijd al doe. Dus dat is alleen maar heel goed. Dat ik dus goed genoeg ben. Dat ik het goed genoeg is wat ik doe. En dat ik denk, oh mooi, terug in mooi. Dus dat weer van mezelf wel een, even een positief puntje. En ik ben zelf bij, de Dhamma Talk nooit iets is, maar dan kun je er vrij zitten. Ben ik wel gaan, want ik dacht, deze vragen die de oren stellen, daar heb ik niks mee, want nee, dat zou ik mij niks meer. Ik ben een stapje, dat stapje ben ik voorbij, daar heb ik geen vragen meer over, want dat is eigenlijk wat ik dagelijks doe. Dus het is weer een mooie bevestiging. Ja, weer een mooie bevestiging. En dus ik wil het even goed van je. Ja, leuke dag verder en ik zal naast een vegen, want ja, het is hartstikke jouw roeren. En dan moeten we oprommen, schematie, vegen. Mindfulness. Mindful, ja, we moeten mindful vegen. En dan doen de chanting nog net mijn favoriete deel. Absoluut net. Maar de nooi mag ik voor het eerst in mijn eigen koetie sliepen op mijn eigen bedje. Hij komt zin in. Heerlijk. Goedemorgen, het is dag 6. Juster heb ik geen video maken. Maar juster heb ik wel een mooi gesprek met een van de monniken gehad. En ik vroeg hem of hij wat advies heeft van mij, omdat ik hier een heel soort bezig ben met de mensen om je heen. Vooral qua ergernis. En ik wil dat net. Ik wil me net erger in oren. Ik wil met mezelf bezig wezen. Ik erger me vooral aan de mensen die de regels net volgen. Die te laat komen. Want ja, ik bedoel, je bent hier gratis. En het enige wat ze doen is de regels te volgen. En een heel soort mensen die hebben er gewoon scheid aan. Die doen net wat er van hen vregen wordt. En ze zijn vooral heel egoïstisch. Bijvoorbeeld bij het eten, als er wat fruit is, dan maar we blij wezen. En dan deel je dat naar de oren 60 vrouwen, dus een pakje in een stukje. Dan kan misschien de helft een stukje hebben. Maar dat ding gewoon aan mensen kniepakken heel solid. En dat maakt het mij vaak geïrriteerd. En ik ben nieuwsgierig wat hij ervan vond. En hij zei, het is heel goed als dit just. Wij zien wat ik. Hij zei, ik herken het, die frustratie. Want de mensen die komen hier gewoon om gratis te leven. Want ja, het is gratis eten, gratis sliepen. Maar hij zei, het is net een us om hen te verhoren. En dat weet ik natuurlijk ook wel. En hij zei, hij neemt een paar voorbeelden. Dus ik denk, dat is juist heel goed wat Jeroen aan is. Maar hij zei, het is net om mij om daar wat van om daar te bepalen wat diegene mooi. En nou bestoon het lijden en dit het los, want hij zei ik krijg dan ook mijn eigen problemen, dus dit hun maar mooi met hun problemen. Ik zei meestal is het net hun probleem, want zij heb ik geleerd van ik maak er mijn probleem van, omdat het mij irriteert. Maar dat weer wel even een mooi gesprek. En later wie ik nog wel leuk, deze monnik heeft nooit de Dhamma nog even wat extra verteld voor de mensen die wonen. En hij joeg heel eerlijk dat ik altijd les voor zijn voort nog hier. Hij was nog zonder hier, maar hij zei, alsjeblieft, jou mee naar je voet. Hij zei elke 20 minuten. Dan zie je van, oh, hier is mijn hand, hier is mijn hand. Maar mijn voet viel het niet meer.
Dus daar hebben we de smaak van maken. Hij zei, ja, echt wie is het maar net zien de oren, want de oren weet het net. Maar ik heb nog altijd last van de voeten. Dus ik ben krakkersjim. En dus ik denk dat het voor een heel soort hier gewoon leuk weer om te hebben. Een fijne opluchting voor van, oh, het is net wel nog wij die het zo volle pine hebben. Daarna zet ik nog even uitlijn over bepaalde regels, waarom die te wien en waarom het nou ja, vooral ook van respect natuurlijk en van het boeddhisme soort dingen. Maar hij zei bijvoorbeeld, ik hier in dit klooster is het net als in, hij zei ja, ik weet van sommige van jullie binnen stijl, een man en vrouw of vriend en vriendin. Je mag net hand in hand rennen, je mag net tuten en net close wezen of ik er omgedraaid zie. En hij joeg gewoon heel eerlijk daar. En dat vond ik heel mooi. Dat maakte hem ik gewoon wat menselijker. Dat hij zei van ja, dat ik dat de hele tijd zag. Dan wil ik weer datzelfde. Dan wil ik weer waarom nou het leven van je. En hij zei, ik ben nog heel gelukkig hier. En nou ja, wij jouwen dit om je, dus een kans om dit te leren. En wij zorgen voor je voor gratis eten, je hoeft niks te doen, je krijgt kleren, je krijgt slierplak, je hoeft niks mee te nemen. Zodat je volledig gericht te kennen op het mediteren en op het leren. Maar nou ja, dat is een eigenlijk, nou, dat zou er niet zo letterlijk, maar dat kan wel een beetje zelf. Nou ja, hoe Jim zit er gewoon om respect voor ons te hebben en nou ja, net extra uitdaging. En dat die bijvoorbeeld ik mooi daarom dat het bloesjes dicht maakt en om hun gewoon net uit te dagen is maar om, nou ja, om de vrouwlie of dat, nou ja, dat soort dingen. Dus dat is best wel leuk. Mooi gesprekje. Just tijdens hier van een walking meditaties. Hier ik weer een heel mooi leermoment van mezelf. Ik hier mezelf vasthouden en nu begin ik echt heel goed concentreren op wat de opdracht is en dat weer in je lichaam. En elke keer als het aanleiding dus zie het gebeuren, net in het verhaal ingaan, maar ik waarom nou in die lichaam. En zie het gebeuren, dus als het aanleiding is van ook weer aanleiding, maar net in het verhaal opgaan. En mijn intentie die echt van oké, ik doe echt mijn volste best en helemaal concentreren erop. Maar het ging averechts. Ik wie constant helemaal verloren in verhalen, in gedachten. En ik baalde ervan. Ik denk, doe nog beter. Dit kerst. Ik wil zo graag iets bijzonders ervaren. Ik wil zo graag ja, een je ding ervaren en leren en inzien. Dat ik haast om het einde van de wandelmeditatie, het laatste stuk, toen kwam het ineens. Toen wist ik het ineens. Dat ik dacht, hé, Petra, zo wist we viste het om het proberen. Er was te graag iets bereiken. En daardoor best net hier en nu. En daardoor zei ik dacht dat als het pas beter is, dat het er is, dat is die verzet in het nou. En zo kwamen al die dingen even waarom, wat ik eigenlijk wel weet, maar ik mag hier en nu wezen. En alles is hier al. En ik zal het net veel gaan, of ik zal het net iets oors krijgen, als ik net gewoon eerst die het ben. Dus ik dacht, Petra, net te volle fixeren. Geniet van dat je bent. Je bent nu in het klooster. Dat is je best. Probeer die op je lichaam te richten. En voor de rest moet je lekker genieten. En als het loslaat, dan komt het juist. Dus ik wil het te graag. Ik lut ze te hard doen en dan vol het net. Dus het komt vanzelf als het loslaat. De dorst was het warmst. En dat weer zo vol mogelijk op mijn lichaam. En dat is genoeg. Dus het komt vanzelf als het loslaat.
Ze binnen hier met het ries bezig. Ik denk dat ze het ries eruit slaan. En het is wel heel leuk om te zien dat een van deze klooster, een van de jongens, die helpt spontaan mooi. Dat vind ik leuk. Nou. Van de morgen ben ik echt 2 keer mega uitdaagd om de lessen nogmaals te leren die ik hier leren mocht. En achterna is het wel, haast wel humoristisch. De ene weer dat ik minder bezig was met de meeste van die hinnen. En net druk maatje met om wat zij doen, maar bleef bij mezelf. En de eerste weer tijdens de wandelmeditatie. Omdat ik me heel genieten kan van de rust. En we moeten een 3-4 meter uitkomen. En ik irriteerde me heel erg omdat mensen die afstand net horen. En dat er in je rug, niet in de nek erin te hijgen. Waardoor ik me de hele tijd geïrriteerd veel. In plaats van dat ik gewoon meer richten kan op het mindful wezen. Of mensen van je dit. Maar dan hou ik me ervoor dat ik ongemerkt mee bezig ben. In plaats van de regels te volgen hoe wij rennen moeten. En vanmorgen was ik echt mega erin uitdaagd. Die toen nog net zo terug. Maar van mij, rug van mij roen een famke op slippers. Dus iedereen op het voet naar rent. Zij roen op slippers. En zij roen zo gigantisch te slepen. Maar die slippers voor de vlier. En ik dacht echt, ik erger me dik in Petra. Dus die dag, blubber zelf. Net toen, met aandacht, maar ik kon net niet concentreren op mezelf. Want het was zo irritant. Het was zo mooi stil en ze sleept. Ik heb het idee dat die ze me opzet. Dat ze die slippers zo de vlier sleepte. Op een gegeven moment was het iets beter. Omdat het, er weer een man aan het werk om je heen. Dus zagerij en alles dat soort dingen. Zijn we die kaart? Toen weer meer lawaai, dus toen kwam het beter. En toen even later, toen zeg ik in, ik dacht, hey, je mag ik even mijn dikke knipeeg en mijn glimlach nog zien. Want het universum daagt me gewoon eigenlijk even helemaal uit van, oké, Petra heeft dit leerd, oké, laten we haar nou eens eventjes een grote uitdaging aan om echt die irritatie heel erg te zien om te zien van, ken ze dat inderdaad? Dus toen dacht ik, oké, ja. Ik liet los dat het verloren niet, want ze bedoelt de hele reis erin, dus liet ik die hoop los dat het beter wordt. Want dat scheelt gewoon heel lang, want dat wordt het dan net. Dus oké, ik haalde me op om te verwachten dat het beter wordt. En ik probeerde mijn knip echt nou te zeggen van oké, ik wil gewoon uitdagen om, ik probeerde een beetje mooi humor nou te zeggen van oké. Ik irriteer me en alles en nou is het wel de grootste irritatie en de gerucht van me. Oké, dit is wat ik hier nooit dwang ken. Dus dat weer wel mooi. En later weer het nog precies zo'n situatie tijdens het eten. Omdat ik, misschien wat jij er eerder zijn, had ik me heel erg ken om mensen die net delen. Ik wil ze maar zoveel mensen binnen. En dan binnen maar een paar stukjes fruit bijvoorbeeld. En dan pakken mensen wat 3 of jou in plaats van dat net eens iedereen in je kent. En nou, wie het nooit eten, kwamen er nog een heel grote schaal met koekjes. Nou, een hele grote schaal, dus ik hele lietse koekjes ik maar. Dus ik denk, ach ja, dat iedereen 2 hier goed wel. Maar er is een jongen, die ik een beetje het voorbeeld wezen mag. Die stiet de rug naar mij, aan de overkant van de tafel. En werkelijk, ik ga er een foto van maken. Hij vulde zijn complete blad. Mooi een bult erop, mooi die koekjes. En ik dacht, ik laak hem een beetje van. Ik zou dat kent dan het. Vies dat net een beetje egoïstisch? En hij laakte naar mij. Ik denk, nou, ik heb het vast verdelen of zo. Maar ik stond perplex. En dagelijks dacht ik toen nog van, oké, ik weet dat ik hier net, dat dit mijn ding is, wat ik leren mooi. Maar dit is voor een hele grote uitdaging. Ik hoor echt niet van, dan moet ik echt heel erg mijn best doen om hier net een beetje pis van te worden. Want dit is wel heel extreem. Dus dat wie eigenlijk wel weer een eigenlijk mooi gericht met zijn knippen met zien. Omdat het universum me gewoon uitdaagt eigenlijk om van oké, Peter, doe ik iets te leren. Mooi, dan doen we het nou even in extreme vorm. Het mooie weer dat nooit eten
komt deze jongen aan mij toe. En hij zei sorry. Hij zei sorry, ik heb het eerst eigenlijk het was het zuidest toen we dus toen. Hij realiseerde het pas toen hij zitten ging. En toen realiseerde ik daar gelijk waarom had hij die dien hier. Iedereen hier de hele morgen al gal op hem spuit, omdat hij dus vrijwilliger hier is. Zoals je zal je, maar hij heeft een beetje een grotere taak, hij heeft meer verantwoordelijkheid. En alles weer misging en iedereen beschuldigde hem ervan. Toen eet ik nog pittig, dus hij kon niks eten. Dus hij dacht, verrek nou maar, dan eet ik wel koekjes. En toen zie je het, toen kwam ik nog om daar wat van te zeggen. Maar hij zei, ik bezit niet en ik realiseerde me wat er omheen weer. Ik heb de koekjes uitdeeld. En we hebben een heel mooi gesprek erover gehad. En ik zei dat het mystic weer waar ik mee moest leren omgaan. Hij zei mooi dat we dit beide leren. Alles gebeurt maar een reden. Dus we hebben beide een heel soort van leerd. En hij zei ik van ja, ik moet leren dat als mensen gal mij spuien, dat ik hun stikje is. Dus ja, dat herkende ik natuurlijk wel weer van mijn verhaal met mijn blogs. Dat de mensen de rotzooi bij mij delgooien, dat ik dat bij hun liet mooi. En dat ik het stukje wat ik erin heb, is gewoon migraine doen. Ja. Dus mooie les in deze laatste dag. Ja. Het is mijn laatste jaar en ik heb dat mijn laatste chanting gehad en de laatste meditatie. Heel fijn, leuk. En daarna, ik ken over jouw mensen nog eigenlijk 5. Dat ik echt even Duits op een manier. Dat ik even nummers uitwisseld heb. En super mooie gesprekken. Ik stier me in te praten, niet ik nog even wat mooier aan wil. En Wiels komt een oor langs, die zei, hey, als mijn haar praat, zei ik een goed advies aan. Want ik weet niet wat hij zei, maar luister me goed naar haar. En dat vond ik gewoon zo lief, dat deed me echt heel goed. Die stek ik in de boezem. Ja, waardeer ik heel erg. En toen zei hij nog een oor van, dan moest ik even daar nek om, want ik kon een cadeautje aan. Ik denk, wat hebben we nou? Hij zei, het is ook een mooi gesprek gehad en ik ben zo blij van, maar dat je kletsen. Ik wil die en hij stoem erop om vannacht zijn matras om mij te jansen, zodat ik in ieder geval 1 nacht heerlijk sliepen zou. Hij had zijn eigen matras mooi van huis. Deze man die komt hier al 24 uur en hij stoem erop dat ik vannacht zijn matras nam. Hij zei ik sliep toch maar 4 uur en ik zei wist wat. Ik heb 2 matrasjes, zo het in. Dus ik met mooi inlevering en die oren heb ik sneak gekregen. Dus dat ik die nou gewoon vast aan hem jou als dank. En hij wil heel graag dat ik zijn matras vannacht doen aan. Dus die krijg ik haast. En dan mooie afsluiting alweer. Leuke dingen, mooie mensen. En ik zeg sowieso nou al waarom op een prachtige ervaring je werkt. Leuk. Dus als je ooit in Pij komen, in de buurt hier. Okay, I will. Het is 4. Het is zometeen tijd om weer naar Pij te gaan. En ik heb een hele mooie tijd hier gehad in het klooster. Oren ervaringen werden voor hier. Dat doe weer als nee. Maar ik zit er mooi waarom. Die een pittig begintje, maar ik heb een heel stuk mooie ding geleerd. En zelf de laatste dagen nog hele mooie gesprekken gehad, mooie mensen kennengelerd en hele lieve complimenten gekregen. Dus dat doet me wel heel goed. Ja, dat heeft me echt wel rekken. Dat mensen echt vanuit hun hart iets liefs zitten en prachtig. Voor de rest ken ik de stilte hier wel missen. Het is zo mooi.